De wet werk en zekerheid brengt enorme wijzigingen met zich mee. En wat betekent dit nu voor u als werkgever? Zo zijn er sinds 1 januari 2015 al aangescherpte regels voor tijdelijke contracten. U kunt nulurencontracten contracten nog maar beperkt inzetten. Bij bepaalde tijdcontracten kunt u geen concurrentiebeding meer opnemen. Er is geen proeftijd meer mogelijk bij contracten van 6 maanden en korter. Vergeet niet om een maand voor de einddatum van het contract de medewerker schriftelijk te informeren over wel of niet verlengen. Dit is de zogenaamde aanzegverplichting. Dit geldt voor contracten van 6 maanden of langer. Als u vergeet aan te zeggen, of te laat, dan bent u uw werknemer een vergoeding verschuldigd. Per 1 juli wijzigen er nog meer regels. Zo wordt het ontslagrecht hervormd en de ketenregeling aangepast. De nieuwe ketenregeling houdt in dat u nog maximaal 3 bepaalde tijdcontracten in 2 jaar kunt afsluiten. Deze keten wordt doorbroken als de medewerker 6 maanden of langer niet meer bij u werkt. Afhankelijk van de ontslagreden staat de ontslagroute vast. Ontslagvergoeding wordt transitievergoeding. Iedereen die minimaal 2 jaar bij u in dienst is geweest en onvrijwillig vertrekt, krijgt een transitievergoeding. Kennis over de nieuwe regels van het arbeidsrecht is nu onmisbaar. Meer weten? Klik nu op de button en vraag de Werkpocket en de speciale WWZ-editie van Werkmagazine aan.